Als enige gemeente in Zeeland dook de opkomst in Vlissingen onder de 50%. Slechts 48,1% van de kiesgerechtigden bracht een stem uit. Alhoewel de lokale partij Vlissingen een zetel moest inleveren, zijn ze wederom de grootste partij geworden met vijf zetels. Partij Soeburgritum eindigt op vijf zetels. En de grootste stijger is de SP. Zij gaan van twee naar vier zetels. D66 en nieuwkomer SGP wonnen beide één zetel. Voor D66 betekent dit drie zetels. Voor SGP betekent dit dat Lilian Jansen hen mag vertegenwoordigen in de raad. De grootste verliezer is de PvdA. Ze verloren de helft van hun zetels en blijven achter met twee zetels. Ook GroenLinks moest een zetel inleveren. VVD, CDA, progressief ondernemend Vlissingen en de ChristenUnie blijven stabiel. VVD en CDA mogen beide twee raadsleden leveren... Progressief ondernemend Vlissingen en ChristenUnie krijgen allebei één zetel toegewezen. De coalitie bestond de afgelopen vier jaar uit CDA, LPV, PvdA en PSR. Het is aan de lokale partij Vlissingen om nu te gaan kijken met welke partijen ze de komende jaren samen wil werken.